Voor de autoliefhebbers was het zondag goed vertoeven in Venray. Voor de 23e keer werd namelijk de Oldtimer Toertocht gehouden. Vanuit vele uithoeken kwamen oldtimerbezitters naar het centrum om met elkaar en de nieuwsgierige aanwezigen over hun juweeltjes te praten. Ja, de mensen vinden het gewoon leuk om met de auto's 1 keer per jaar hier op het plein te komen en over de auto's te praten. Het is gewoon een gezellige boel. Je moet schatten tussen de 380 en 390 deelnemers. Oké, dat is aardig wat. Dat is best wat, ja. Zoveel, normaal gesproken zitten we tussen 350 en 400 auto's, dus dat is heel goed. Heel goed. De oldtimers waren niet alleen aanwezig om bekeken en uitgebreid geanalyseerd te worden, maar ze reden ook in tocht door de omgeving. Ingezegend door Deke Smeets mocht ons tv-team bestaande uit Claire Riekes en Henk ook instappen bij Theo Rutte en zijn auto uit 1966. Op dit moment heb ik een Triumph Spitfire die ik nu bij me heb en een MK2. Is totaal body-off gerestaureerd en hebben we de laatste 5 jaar met een sleutelmaatje samen helemaal tot het laatste schroefje weer in elkaar gezet. En dat is gewoon het leuke eraan. Samen aan een auto kunnen werken. Je ziet vaak vader-zoon project. Ik heb geen kinderen, maar dat heb ik met een vriend samen gedaan. Nou, die auto die heb ik in 2010 gekocht. Ik had al een auto gekocht via de Triumph Club. Een hele slechte. Er stond een noodoproep zo van wie wil deze auto hebben. Er waren een 20-tal mensen van de club geweest, iedereen hard weggerend. En allemaal angst van, nou dat is te veel werk. Dus ik heb die gekocht en dan moest ik eigenlijk een andere body hebben om erop te zetten omdat die zo slecht was. Ik werd getipt door een vriend dat deze in de Achterhoek stond. Al meer dan 20 jaar in onderdelen in een dozen. En ben ik gaan kijken, dan heb ik die opgehaald, heb die gekocht. En thuis is alles uitgestald, want het zat allemaal in dozen en in bakken. En toen was je eigenlijk zo goed dat ik zoiets had van ja, die ga ik niet slopen voor onderdelen voor die andere op te maken. Dus toen hebben we besloten van nou, we gaan deze opmaken. En die andere staat dus nog steeds in de schuur te wachten op een restauratie. En deze heeft zeg maar direct sleuteluren, 1700 uur. Maar met onderzoek op internet, onderdelen ophalen, ben je zo 3.000-4.000 uur kwijt. En waar komt die passie vandaan? Nou, de passie komt eigenlijk vandaan. Ik heb na schooltijd 2 jaar bij een garagebedrijf gewerkt waar ze Engelse auto's hadden, als dealer zijnde. En ja, dan denk je van als ik ooit later geld heb, dan koop ik zo'n auto en dan ga ik die ook rijden. Ja, 16-jarige knaap heb je wel een bromfiets, maar nog geen geld voor een auto. Dus dan moet je even wachten. Ook Pierre Lenders en Henry Strijbos, beide geen onbekenden in het autowereldje, reden mee. Zij vertellen waar hun passie vandaan komt. Mijn ouders hadden vroeger een Triumph dealerschap en daar ben je in opgegroeid en je kent de auto's en dan ja goed op leeftijd dan is toch een stuk nostalgie, dat komt weer terug en dat is toch heel leuk. Nou, eigenlijk gewoon de snelheid. Hè? We hadden thuis een boerderij en ik zat altijd op de tractor en ik had niks met dieren, dus ben ik in de auto's gegaan. Oké, en wat voor auto heeft u? Nou, op het moment rijd ik die ik bij me heb, dat is een Volvo Amazone. Dat is een Triumph TR4 en een Triumph Steg. Oké, en is dit uw eerste auto? Het is niet mijn eerste auto, maar ik ken ze wel heel lang. Ik ben eigenlijk een BMW-fan. Oké, en die heeft u ook eentje? Ja, die heb ik nou toevallig zaterdag verkocht, dus moest ik een andere auto regelen. En die heb ik nou geregeld. Dus, De 23e editie betekent de laatste voor Venray Oldtimer City voorzitter Henk Willems. Hij wordt opgevolgd door Mark Arts. Willems kijkt terug op 20 mooie jaren als bestuurslid, waarvan 17 jaar als praeses. Met een heel fijn gevoel. Ja, een heel fijn gevoel. Dus het is toch een stuk uit jouw leven hoor. Dus. En geen moeite om te gaan dan nu? Ja, het zal toch wel een beetje pijn doen, ja. Maar die pijn wordt mogelijk al verzacht door alle pracht en praal die zondag tot op de Kempweg te zien was. De prijs van mooiste klassieker ging overigens naar de Mercedes 170S Cabriolet uit 1950 van Gerry Jansen uit Siebegewald.